Breda Nu. Je weet het meteen. Vanaf aankomende zondag 16 juli wordt er hier in Breda het EK Vrouwenvoetbal georganiseerd. Breda is onder andere een speelstad met ons prachtige Radverlegstadion. Vandaag vragen wij, wat vindt u ervan dat Breda een speelstad is? Ja, dat in Breda is best vet. Ja, en ben je ook van plan om het een beetje te gaan volgen? Ik heb er nog niet zoveel van gehoord eigenlijk. Ook niet gevolgd, maar wie weet. Ik heb er wel van gehoord, maar ik hou ook niet zo van voetbal. Dus ik ben ook niet van plan om het te gaan kijken. Ik hou helemaal niet van voetballen. Nee? Nee. Nou, dat is heel goed, hè? En ben je ook van plan om het een beetje te gaan volgen? Nou, ik ben van België, dus dan moet ik naar hier komen. Dus u bent... Van. Okay, dus u moet ik meer het Belgische elftal aan? Ja, Nederland ook wel. Mijn man is een Nederlander, dus ik ben ook wel van Nederland. Ik versteek geen Hollandisch. Die is Duits. Ja. Ik had daar nog ineens van gehoord. Okay. Maar nu je dat weet, denk je dat je het gaat volgen, dat je het gaat kijken? Nee, ik denk het niet. Hartstikke leuk. Ja? Gewoon leuk dat het in Nederland gebeurt. Mm-hmm. En ja, wie weet hoe ver in Nederland komt. Ja. Want, hoe schat u de kans een beetje in? Als ik kijk naar de resultaten van de afgelopen jaren, moeten ze toch wel richting halve finale moeten ze in ieder geval kunnen halen. Prima, geen probleem. Wij komen wel niet hier vandaan, maar dat maakt niet uit. Maar ik vind het prima. Okay. Gaat dit ook een beetje volgen, het vrouwenvoetbal? Alleen op de tv. Okay. Niet, want anders moet ik iedere dag hier naartoe. Ja. Het is wel een gezellige stad, daar gaat het niet om, maar nee. Jawel, ik vind het wel leuk, maar ik volg het niet echt. Ik volg het echt totaal niet. Ik volg gewoon voetbal al bijna niet. Dat is best leuk. Ja? Dat vind ik fantastisch. Ik ga kijken, denk ik. Okay. Wanneer is het? Het begint aankomende maandag. En ze beginnen zondag. Maar maandag is het hier in Breda een wedstrijd in NAC-stadion. Volgende week nog op het nieuws. En bij Netwerk volgens mij, of Nieuwsuur. Ja. Dus je gaat het wel een beetje volgen, allemaal op tip. Absoluut, ja hoor. Vindt u het vrouwenvoetbal net zo leuk en goed als het mannenvoetbal? Ja, ik ben niet zo'n enorme voetbalfan, dus ik vind het allebei leuk. Ja, leuk. Ik weet... Je volgt hem. Jij houdt niet zo van het vrouwenvoetbal. Nee, ik volg niet echt sport. Ik heb er heel weinig van meegekregen. In NAC-stadion of niet? Ja. Dat vind ik hartstikke mooi voor die dames natuurlijk. Mm-hmm. Het voetbal op zich, in Breda leeft hier wel. En onder de vrouwen vind ik het eigenlijk nog niet heel erg... Komt het niet veel voor, laat ik het zo zeggen. Ja, ik weet niet. Ik krijg ook niet zoveel van mee. Ik vind het op zich wel leuk dat het ook eens een keer hier in Breda is. Want ben je ook van plan om het een beetje te gaan volgen op de tv, het vrouwenvoetbal? Nee, maar als ik het tegenkom wil ik best gaan kijken. Ja? Want het gaat Breda over. Nu, die ken ik. Breda Nu? Ja, die ken ik. U bent een vaste kijker. Ja, dat is dat wel. Ik vind het wel leuk dat het hier is in ieder geval. Jullie vinden wel dat de vrouwen ook wel een beetje goed kunnen voetballen? Of? Ja hoor, al ik volg het niet echt per se. Okay. Heel mooi. Ja, goed. Bent u ook van plan om het een beetje te gaan volgen allemaal? Een beetje zo voetbal, kijk. Okay. En de vrouwenvoetbal natuurlijk, een beetje naar de vrouwen kijken of zo, dat is wel leuk. Ja, af en toe. Ja. Af en toe kijk ik. Maar verder niet meer. Okay. Breda Nu. Je weet het meteen.